met alle mensen die komen. Oké, en jij doet een beetje de aankleding. Nee, maar dit is te gek. Heb je dat zelf gebouwd? Nou, niet alles, maar we hebben hulp gehad, maar we hebben veel wel zelf gedaan. Het dak en de vloer hebben we wel zelf gedaan. Dus al met al houden wij er wel van om een beetje zelf te knutselen. Gewoon wat terrasjes maken. We zijn niet heel snel, maar traag maar gestaag maken we een beetje ons eigen dingetje. Nou, vandaar ook dat gedicht achter het raam, hè? Over neem eens even wat gas terug en denk na. Precies. Wat een plek. Ja, hier was ons feestje. Hier hebben we gezellig, hier was een dansvloertje. En, dus ja, het is nou weer heel stil en rustig, maar vrijdag was het hier lekker gezellig. Hoeveel mensen waren er? Nou, 6. Ja, is dat zo? Ja, dat weet hij is van de getallen. Oké. Hadden jullie van tevoren de buren gewaarschuwd van er is een feestje? Ja? Of waren Briefjes die... in de deur. Kijk, heel goed. Ja, die hebben lekker mee kunnen genieten. Ja. En sommigen waren er ook. Dus. Hey, nu is het midden op de dag. Ja. Jij bent thuis. Ja, wij komen net terug van North Sea Jazz. Daar zijn we net, dat was dan mijn kant van de verrassing. Dus dat was... Oh, dat had jij geregeld? Ja, dat had ik geregeld. Dus na dat feestje was het eerst brak opruimen en daarna naar Rotterdam toe. Dus daar zijn we net van terug. Okay. Dus ja, dat was wel grappig. Zij regelde iets voor mij en ik regelde iets voor haar. Dus het was een vol weekend, maar wel voldaan. Dus vandaag vrij geregeld om een beetje bij te komen. North Sea Jazz, hebben jullie Seal gezien nog? Ja. Ja. Seal en Gregory Porter en... Branford Marsalis was ja, geloof die ik. ook. Ja. Ja, ik heb er nog filmpjes van op. Ja, die was ook, dat kwartet inderdaad, Branford Marsalis, ja, was ook heel erg leuk. Het was wel het eind van de dag, toen hingen we er wel een beetje zo bij en die muziek is komt best wel binnen. Ja, en het was ook nog een beetje warm. Het was warm, ja, maar dat hebben we weinig last van gehad eigenlijk. Oké. Het is vooral de vermoeidheid die dan op een gegeven moment wel parten speelt. Maar het was heel leuk. Ja. Maar wat doe je verder in het dagelijks leven? Ik werk in de zorg. Ik werk bij verstandelijk beperkte mensen als begeleider. En dat doe ik. Hoe Dus, kom je daarin terecht? Ik heb de leraaropleiding biologie gedaan en toen in de vakanties kwam ik... mijn moeder werkte bij dichterbij als pastoor. En door haar ben ik eigenlijk in aanraking gekomen met het werk. Toen ben ik daar vakantiewerk gaan doen, betaalde goed. En toen kwam ik erachter dat het eigenlijk best wel een klik had met die mensen. Ja. En toen, ik was natuurlijk nog jong, dus toen heb ik mijn biologie-lerarenopleiding even in de koelkast gezet met de gedachte van, daar pik ik nog wel een keer op. Maar nooit meer gedaan? Dat is nooit meer gebeurd. Ja, precies. Maar heb je dan uiteindelijk wel een diploma gehaald in... Ja. Oké. Ja. Ja, niet meteen. Dus er was ook een tijd dat ik heb nog niet eens een sollicitatiebrief hoeven sturen. Dat was gelijk, kom maar werken. Ja. En gaandeweg ben ik een opleiding gaan doen. En ik heb nog een andere opleiding gedaan, gewoon voor mezelf, om mezelf te blijven ontwikkelen. Maar het is, een leraaropleiding biologie is is er niet meer van gekomen. Maar dat doe je dan al, even. Je huidige werk. Ja, dat klopt. Met veel voldoening. Ja. Nog altijd bij dichterbij. Ja, ik ben ook in combinatie daarmee ook wat voor mezelf gaan werken. Om toch de nodige afwisseling, want ja, inderdaad, ik doe het al vanaf 2001. Dus ik vind het heel mooi en leuk werk, maar soms probeer ik toch wat manieren te bedenken om toch de afwisseling... Als ZZP'er of zo? Ja. Oh, wat goed. Ja en nee, weet je, ergens vind ik het... Maar goed, dan gaan we daar heel erg over uitweiden. Maar ergens vind ik het principe van ZZP'ers in de zorg is ook heel slecht. Dus ja. Maar voor mij bood het wel de mogelijkheid om wat verder te kijken nog. En niet alleen maar hetzelfde plekje. Ja, maar ik snap wat je bedoelt. Het is hinken op twee gedachten. Er zijn verschillende belangen inderdaad. Maar ik denk dat het belangrijkste voor jou is dat je fris blijft. Dat je ook af en toe eens even, weet je wel, ergens anders kijkt. En, Precies. Ben je wel eens bij papa op het werk geweest? Wat vind je ervan? Ja? Mensen die anders zijn. Ja. Maar ze zijn wel altijd eerlijk, hè? Dat vind ik zo mooi. Heb je daar net als papa een klik mee? Dat weet ik nog niet. Weet je nog niet. Ja, hij is wel altijd heel nieuwsgierig. Zo van, als ik dan vertel over mijn werk, zo van, en wat weten die dan al en wat kunnen die dan wel? En hoe verhoudt zich dat tot wat ik kan? Dus op zich, daar is hij wel altijd heel erg in geïnteresseerd. Ja. Mooi. Wanneer moet je weer? Morgen. Mag je weer? Ja, morgen om 7 uur 's ochtends mag ik weer aantreden. Oké, en dan is het tot 1 uur of 3? Ja, 4:30. 4:30? Ja. Oh, dat is best nog wel een dagje dan.
Ja, bewust. Dan kan ik mijn uren op 3 dagen maken, zeg maar. Dus dan kan ik mooi in 3 dagen een contractje vullen en dan daarnaast nog wat dingen doen die ik zelf nog wil. Ja, wat zijn andere passies dan van jou? Fietsen vind ik erg leuk. Tijd nemen om lekker op mijn racefietsje te stappen. En genieten met onze 2 dochters en onze zoon. Ja, dat hoort er ook bij. De oudste 2 zitten op kamers, dus het is ook... Eentje die heeft zo'n huis, hè? Ja, die woont samen. Die woont samen. Oké. En dus jullie hebben een groot gezin, althans. Nou ja, 3 dochters, of 2 dochters. nou ja, wij zijn samen 100 en ik moet 45 worden. Dus mijn vrouw is wat ouder dan ik. En zij heeft 2 dochters uit een eerdere relatie. Dus samen zijn we met z'n 5 eigenlijk. Oké. Hoe oud zijn hoe oud zijn je zussen? 20 en 22. Oké. En kun je het een beetje goed met je grote zussen? Ja? Zeker. En de grote zussen die vinden hem natuurlijk... Nou, dat klikte goed. Ja, zo'n knappe jonge broer erbij. Dat is een leuke bonus, toch? Zeker. Hij is ook helemaal niet verlegen, hè? Nou ja, Hij is zo lekker puur, hij is zo lekker zichzelf. Doe je goed, man. Niet veranderen, hè? Gewoon lekker jezelf blijven, hè? Ja. Goh. En waar hebben jullie elkaar leren kennen? Ja, hoe heet je vriendin trouwens? Lilian. Lilian. Het is jammer dat ze is net even onze kater naar de dierenarts brengen. Ik had het wel leuk gevonden als ze hierbij was geweest. Maar ja, zij werkte ook bij Dichterbij. Ze heeft onlangs ontslag genomen omdat ze iets anders wil gaan doen. Uh-huh. Maar zij werkte daar als haptotherapeut. En ik kwam met haar in aanraking middels een cliënt van ons beiden. En toen kwamen we elkaar tegen. En ik had een beetje zoiets van, vrouw 10 jaar ouder dan ik. Totaal geen potentieel, weet je. Een leuke vrouw, het klikte. Maar ja, toen, even later, toen begon er toch van alles te spelen. En ook bij haar. En toen kwamen we elkaar een keer tegen in de sauna. En toen is het balletje gaan rollen, zeg maar. Toch? Nee, dat was pas veel later. Dat was pas toen een krabbeltje gezet moest worden. Oh. Dus ja, toen kwamen we samen. Goed, man. Ja, en toen mocht deze jonge man ook nog zich aandienen. Hè. Dat is ook een cadeautje. Was het een verrassing? Nou, ja. Het was wel de bedoeling. Meestal is een kindje wel een verrassing, toch? Ja. Het was zeker de bedoeling, 100%. Nee, het was juist, zeker omdat het toch wel een bepaald leeftijdsverschil was het wel... Die wens die moest wel in vervulling gaan, want het was niet zo van, we hebben nog jaren de tijd. En dat lukte gelukkig, toch? Meer zo. En hier staat hij dan. Boas. De naam Boas, je hoort hem wel vaker ook, vooral de laatste jaren. Maar wat had hij voor jullie een bijzondere betekenis? Nou, we hadden een lijstje gemaakt natuurlijk, hè, zoals alle ouders doen, met een aantal mooie jongensnamen en een aantal leuke meisjesnamen. En we wisten natuurlijk niet van tevoren, dus tenminste dat wilden wij niet weten. Dus we zagen dat het een jongetje was en toen hadden we zelf eigenlijk nog zoiets van, nou we willen hem eigenlijk even een paar dagen meemaken voordat we echt een keuze maken. En Boas vonden we, dat is ook nou, ik ben zelf wel gelovig opgevoed, maar ik ben niet meer echt gelovig. Maar Boas was een boer uit de Bijbel, zeg maar, een stevige, dat wist ik helemaal niet. Sterke vent, zeg maar. En toen zagen we die knuisjes van hem. Sterke, en toen dachten we, ja, Boas is een lekkere, ronde, stoere naam. Dus toen werd het besluit Boas. En waarom deed je nou zo? Omdat het ook een rijke boer is. Oh ja, in die tijd was, oh ja, dat kan wel, ja. In die tijd een rijke boer. Ja, dat onthoudt hij dan. Een soort van herenboer. Ja. Hij is namelijk Monopoly-specialist. Dus het is heel ondankbaar om tegen hem te monopolieën? Ja, als het om geld gaat, dan... Wat is het geheim van een goed potje Monopoly spelen, Boas? Moet je meteen heel veel kopen? Nee. Wat is jouw tactiek altijd? Eerst 1 of 2 keer langs start komen. En daarna een vast bedrag houden. Dan ga ik kijken van wat is het hoogste bedrag wat ik moet betalen als ik op papa kom, zeg maar. Uh-huh. En dat hou ik dan over en voor de rest maak ik dan gewoon een stapeltje en daar kan ik gewoon gerust mee kopen. Kijk.
hoef ik niet ongerust te Ja, zijn. nee, je dekt je van tevoren in. Slimme gast is dat. Ja, ik moet vaak het onderspit delven, dus... Nee, en je zegt van, ik ben het geloof heb ik een beetje losgelaten, maar je zei je moeder was of is pastor. Ja, mijn vader ook. Mijn vader is pastoraal werker in Nijmegen. Nou goed, pastoraal werker is eigenlijk een beetje een soort, ja... Ik weet ook niet helemaal of ik het goed zeg, maar het is ook meer een assisterende functie. Alleen hij heeft altijd het volledige gedaan wat een pastoor in principe doet. Dus mensen, trouwen, begrafenissen, de sacramenten. En toen ik jong was, tot een jaartje of 13 of zo, ging ik mee naar de kerk. Vond ik ook leuk, was gezellig, zingen. Ja. En daarna is dat redelijk vrijgelaten en gelukkig. En mijn ouders waren er ook best wel binnen. En katholieke geloof ook redelijk Liberaal. vrij. Ja.